We gaan beginnen met de opening. Dus als we hier allemaal even heen komen, ook alle deelnemers. Maar de sterke Molje doggen nog even rustig aan bij de start van een nieuw seizoen Highland Games. En de skietsjochter had nog wat extra tijd nodig, want ja, het touw had de hele winter op Zouderlijn. En nu moet hij eerst maar eens zien hoe hij die enorme knoop er weer uit kan. Intussen volgt er een tweede oproep van Wout Zielstra. Dus alle publiek en de deelnemers, als u hierheen komt, gaat je hier even heen komen. En deze keer had de flits van Volksgeren meer succes. Wout Zielstra, hij is vooral bekend worden door zijn deelname aan de sterke man kampioenschappen. Zo wie hij de allersterkste van Nederland in 2001. Maar Zielstra is ook besmet met het Highland Game virus. Jarenlang had hij deze beide takken van sport combineren. Nou, sterkste man is zo zwaar als mogelijk. 100 kilo's, 400 kilo's op mij. Highland Games is dezelfde gewichten. 24 kilo hegen, dat bloot, dat 10 kilo stien en hij is vol met techniek. En sterke man is puur kracht. En dat is een heel verschil. 18 sterke Molje nemen het in een kort weensumtje waarop. Dit is trouwens Hans Lolkema, de beul van Sleert. En elke nien is het Rijnswol Oeriens. Hans Lolkema, dat is de te kloppen man. Het eerste van 5 onderdelen is het zogenaamde hammerslingerien. En het is Hans Lolkema die op dit onderdeel het Nederlands record in handen had. Het is 41 meter 23 of zo. Ik weet het net precies niet meer uit te holen. Maar 4 was het eerste eigenlijk van alle deelnemers. Ja, dat is een Nederlands record. 41 meter 23 centimeter. Daar komt hij nou net aan. Maar Lolkema smiet wel een nieuw veldrecord. Zo'n 30 meter, zo'n 20. En daarmee zet hij de toon en leidt hij voort dadelijk de druk deel bij zijn concurrenten. Dan Pieter Karst Bouma van Weensum. Hij komt vol in de buurt van die oustoon. Maar zien zo'n 30-40 is uiteindelijk net genoeg om Lolkema voorbij te gaan. En dan nog de Belg, Jimmy van der Wallen, de regerend Belgisch kampioen. Van der Wallen smiet zo'n 30-90. En dat is dan gelijk de eerste verrassing van dit Iepen NK. Net Hans Lolkema wint het hammerslingeren, maar Jimmy van der Wallen. Ik heb er heel hard op getraind, dus het is wel een verrassing dat ik hier win van Hans, maar zoveel te beter. Hè. Je bent Belgisch kampioen, regerend Belgisch kampioen. Klopt, ja. Dus je hebt natuurlijk wel een bepaalde status meegenomen naar Winsum. Ja, maar de concurrentie is ook niet zo groot in België dan in Nederland. Daarom dat we naar Nederland komen, want hier zitten nog grote jongens. Hè. Bij het tweede onderdeel moeten de grote jongens beziekje om 12 en een hele kilo zo 4 mogelijk voor te krijgen. En Pieter Karst Bouma kent dat als geen oor. Hij smiet 25 meter 20. En dat is een afstand, dat doe je mooi met de vroegtop. Hij wint het tweede onderdeel. Dan naar het stienstjetten. En bij dit onderdeel is Lolkema een klasse apart. Fenomenaal, 3 meter en 2 centimeter. En is hij er blied mooi. Hij is er blied mooi. Na het tweede onderdeel zit het boppen in heel dicht bij elkaar. Lolkema gaat onder leiding van de Belg Jimmy van der Wallen en op het derde plak Pieter Karst Bouma. Dan gaan we naar het alom verneemde beemstam gooien. En ook op dit onderdeel is er weer een strijd tussen de drie koprinders. Zij blauwe oer. En om toch een winnaar aan te wijzen, moet er een gruttere beemstam komen. Grutter en Swidder. Van der Wallen slag het net. Dan Pieter Karst Bouma. Nee, het slag het hem echt net. Al jouwt hij hem nog wel een beste slinger. Ja, dat is zelfs die vriendin een slinger jouwt. No? En wat denkst je? Slag het Hans? Nou, als er iemand is die het bekend is, Hans het. Ja, absoluut. Hij neemt een mooi haast. Ja, dat gaat het. Super. Ah, mooi hè. Het laatste onderdeel is dan het gewicht heegsmieten. 20 kilo. En Pieter Karst Bouma, hij wint het onderdeel. Met 5 meter en 70 centimeter. Het is net genoeg voor de oefening. Die gaat naar Lolkema, krijgt voor Pieter Karst Bouma. Het wordt elke keer dreigend van me om te winnen. Ja hè? Ik heb won, maar het moet helemaal onderuit komen. Na je weekend, dan is de tweede wedstrijd op dit NK. Dan gaat het circus naar Dordrecht.